Goeie, het is maandag 3 november alweer. Welkom bij Biens. Miljoen brassband De Bazuin uit Oenkerk is de beste band van Nederland. Aad Ozenbrug en Miranda die hebben de Bientuin in West en die hebben ze haast winterkleer. En Fredo Buwalda die bepaalt hokkerfilms er draaien op het Noordelijk Filmfestival. Ja, Fredo, dit is die favoriete film. Dat lijkt me heerlijk. Gewoon een hele tijd zelf bepalen wat voor films je zegt. Is dat die rol als programmeur? Nou, dit is een van mijn favoriete films op het festival. En ja, we draaien een heel soort films. Ze hebben ook wel een beetje iets wat ik er heel erg mooi om vind natuurlijk. Maar het is bedoeld voor het publiek van het Noordelijk Filmfestival. Dus ik denk dat voor ieder wel wat wils is daar. Ja, en deze film, die je uitzocht hebt, daar kunnen we nog meer verzinnen. Want het is een hele bijzondere. Ja. Oké, tof wat dat. Nou, eerst eventjes naar het Alroende Weekend. Dit wie Arune Sneun, brassband De Bazuin uit Oenkerk, die mag hem nooit trekken. Hier eindelijk weer eens kampioen van Nederland nemen. En Jelmer Bouma, doosjes erbij, hè? Ja, Lokwenske. Ja, dankjewel. Want ja, dat is een heel bijzonder verhaal, Sneun, leuk. Maar eerst even zien wat je moet, hè? Want dan komt hij, hè? Tromgeroffel. Ja. Dit is hem. Ja. Wat een jokkel, hoe zwier is dit ding eigenlijk? Hij zit, ja, behoorlijk zwier. Ongelooflijk. Dit is de wisselbeker die je hebt bij de kampioensdivisie. En ik zit hem voor de helling. Nou, zet hem maar even staan, hè. Ik bedoel, ik vind dat, ja, is dat prachtig. Zo ging die in ieder geval zien. Oké, nou, hij had als wisselbeker bij de kampioensdivisie. En ja, dit is de trofee werd omgeerd. Ja, wat is dit, ik moet hem even precies verpleersen, zei ze. Deze kant op, denk ik. Is dit zo goed? Ja, hij zit al in voor camera's, nou, dat maakt het ook niet zin. Maar ja, Champions League is dit eigenlijk, hè? Wat je hem dien hebt of Eredivisie. Ja. In ieder geval, je het redje niet net wonen, nou Sneun het in één keer bats los. Ja, nou ja, dat is natuurlijk net samen. Er moet wel wat van gebeuren. Maar het voelt alweer op zijn plak. En dat geluk moet je soms hebben. We hebben ik wil hier een handen zien er vlakbij. Want ja, tredje hier, dat is lang lien. En in die tredje hier hebben we er ook wel heel dichtbij geweest. Maar dan voelt het kwartje, krijg de andere kant uit. Want ja, het zijn 3 juryleden. Die zitten achter het gediend in de cel. Die weten dus net wie er speelt. Beetje als The Voice? Ja, zoals The Voice. Alleen dan draaien ze geen knop. Ze draaien zich net om. Maar zij bepalen uiteindelijk wel wat zij in hun mening het mooiste, het muzikaalste volgens de partituur is. En ja, dat kan wel eens afwijken van wat het publiek vindt. Maar over het algemeen is er wel redelijk overeenstemming hoor. Ja, en wat ik zei, die ene keer valt het kwartje krek linksom. En dan voelt u zijn kant uit, het kwam al je bij elkaar. Maar kist dat nog een beetje vaddy hellen dat je hem daar zit te spelen en denkt, ja, dit is perfect. Wist er nog ergens een sleutelmoment? Ja, het stik, dat is een stik van 70 minuten. We spelen al jaar hetzelfde stik. Hoe heet het? Nog deelnemers. The Journey of the Lone Wolf van een Britse componist, Simon Dobson. We spelen dat al jaar, dus ik ben er 2 maanden aan het voorbereiden. Nou, er zit een hoop technische deel niet, maar ik een hoop solo's. Ja, en die solo's die roeien al perfect. Dat weet is de repetitie of tijdens een try-out ik wel eens wat minder. Viel dat dan? Ja, dat viel je dan op het podium wel aan. En dan ontstiert er echt zoiets van lekker. En dan gebeurt het even en dan stijg je, ja dat is een beetje cliché, maar dan stijg je een beetje boven jezelf uit. En nou ja, dat heb ik nodig om te winnen. Ik bedoel, een goede uitvoering op zich is net goed genoeg. Je moet dan wel even echt wat extra's brengen op zo'n moment. Nou, want dat kwamen Sneun er al weer uit. En toen, want je kreeg een geweldig applaus. Ja. Vernam je hem doe al van, dit is in de pocket? Nou, dat is heel moeilijk. Wij spelen de stredden van de jongen. Dus dan is daarna nog even een lang wachtje. En het zijn al Jochen met hele goede bands. Ik bedoel, er zitten 2 andere clubs uit Friesland. De Waarschuwing van Boetenpas, Solibrage uit Ljouwert. Ben ik hele goede bands. Er zijn nog 6 oren dan uit de rest van Nederland. Er zitten geen slechte bands bij. Dus het is altijd... Ja, wij vinden voor uzelf het gevoel dat we het maximale eruit halen. Hè?
Wij jaren van het publiek, ik wil dat ze het mooi voelen. Maar ja, het publiek zou denken, ja, we hebben wel eens oren bent zien ik mooi ding. Ja, dan is dan de jury aan de 3 heren om het te bepalen. Ja. Fantastisch. Ja. En dan trek je hier winnen dan die prijs. En er komt er nog meer bij, want Trinke de Vries, de Zuiderskrek al ex-solisten, die speelt een geweldig stuk, is direct voor Berlin. Zullen we even naar Sjen? Ja, graag. Ja, prachtig. Nou, en nog het B-orkest. Ik nog eerst in de tweede klasse. Ja, helemaal super. Wij hebben het muziekvereniging uit Trio, bestaat uit 3 orkesten. En nog een jeugdorkest. En het B-orkest dat speelt in de tweede divisie. En die wien sneurt de midden al Nederlands kampioen wordt in hun afdeling. Dus dat is deze week een groot feest in de Oortjerk. Ja, en ik roep nog even als laatste. Ja, je hebt beker in zitten, bier in zitten. Ja, een beetje. Ja, en dan die stem met de nee, dat is een goed feest. Ja. Hey, bedankt. Succes, hè? Dankjewel. Want dat is mooi, Friesland heeg. Ja, hey, hij is toch wel eens op een toeter spelen trouwens? Ik heb mijn vingersfluitje, verder ben ik nog nooit kwam. Nou, dan is er wel heel wat oors. Ja. Dat is deze. De spaghetti pompoen. De spaghetti pompoen. Ik hier er nooit van jij, dat trouwens? Nee. Nou, was me roeken. Oh, dat is ook lekker. Want dan hier staat de hele tijd al hoe deze spaghetti pompoen. Die ziet als een soort van liedse trofee in die tuin, uw bientuin, te wachten zien. En wat heeft hem er mooi die in Joet? Ik ben er in allerlei maat. Nou, die siert gewoon 20 minuten en dan krijg je hem snijden en dan zet de spaghetti in. En toen krijg je hem in de pompoen zelf erop eten met wat saus erom. Maar ik had er even uit helft wat gemaakt. En ik serveerde daar wel in wat sap wat ik van zo'n ding maken ga. Maar ik hoe net mooi een varken en een lepel. Nee, het zijn ingewikkeld door net. Gewoon opeten en... De rest dit nog even mooi naam. Wat zit je erin? We hebben op het heen, er zijn wat restjes in de tuin. Het ziet er net maar uit, de jest valt in. En in de winkel kan je net meer keerpje, want er zit een plakje aan en het lijkt het net meer. En krijg het geweldig eten nog. Er wordt een product voortgegooid wat net nodig is. En dan krijg je de mooiste dingen van mij zien, dat gaan we even doen. Ja, Miranda die had we bij die West in een mooie roze oraltie. En die mocht dus spul opeten, was touw voor oors voortgooien, ja. Nou, Miranda voor, hè? Dat maar we zien. Ja. Wat er nou een oer is, dat ben al je wat dingen, mijn plakje erom of een stukje uit blad bij. Het is net maar een moorders, maar het is nog hartstikke smakelijk en gezond. Dat zet mij voor. Dat krijgt toe aan, ja. Wie kan wel bij de pompoen beginnen? 12 centimeter met de onblouwen. Zo? Ja, hartstikke mooi. Waarom is dat belangrijk? Nou, dan kan ze beter bewaren. Als het staat zit er helemaal al knips, dan begint het te ratsen. Een spaghetti pompoen, hè? Die krijgen we aan ik nemen. Eén prullen wat erin zit. Je zit spaghetti. Er zit spaghetti dat loopt net. Ja. Nee, dit is me van alles wie is maatje. Want houd ik een keer op. Je mag daar wat vertrouwen in, ja. Speerse sprutsies. Speerse sprutsies. Nou, die maaien alle benhaast wel. En dit is normaal, de meesten dit steen, nou, wordt op een compost gooit. Maar dit is nog prima te eten. Sprutsies kun je nou toch nog wel eten? Jawel, goed. Maar dit is net al te mooi meer. Nou, ja. Ja, zou wel de meesten net maar ha. Maar als het kind toch prima? Het mesje erbij del, dan haast het prima wat. Ja. Zou je eerst maar doen? Weet je wat ik al zo leuk vind? Nee? Prei in Mansi. Prei. We gaan een paar zuterige preikers. Dan wist het wel aardig te verkeken. Ja, want als we een groentewinkel hier te jaar, heb ik ook leer. Dan wie ik die enige klopt. Dat zit er dik in. In mijn nijd was het even makkelijk. Die zal even nog eens. Doe een beetje olie, doe meters die groenten erin, maar wat stoofvlees. Alles ik gewoon bij Alles er gewoon in en dan ligt het lekker te aan, hele oren pruttelie. Maar waar ze lang dwam? Dan geeft de krant even lezen, of even een kampvuurmeidje boeten, dan geeft daar even lekker zitten. Lekker relaxed. Die spaghetti pompoen. Wat is die maar, die pompoen? Gewoon hak zin in rudderpannen met water, jaloeren. Nou, dan wordt alles zacht en los en dan kan je het er gewoon uitscheppen. Dat heb ik hier nou al op de schaal. Dat gaat daar alleen, met een stukje spek erop en een stukje paprika. Het brood wat mooi. Nou, wat op? Daar had het een hele brood van. Ja. Nou, ik hier even een boord met prut. Maar dit keer is sowieso maatje van je restjes eten. Ja. Zo hoe je neer voor gooien. Heerlijk. Dit is nog een duurzaam gerecht. Moest de boord zijn strukken. Nou, daar ben ik altijd voor.
Ja, en die lezen hier dan weer op tafel. En daar heeft dan vervolgens dit weer van maken. Ja. Krijg even een inschonk voor u. Ja. Wat is het? Nou, pompoenensap, dan een stukje spek eromheen en wat kroeren. En die spaghetti pompoen hakken eromheen. En die sliert, hè? Ja. Nou, het smaakt wat. Ik zal een proost. Ja. Je bent het net vertrouwd, maar... Nou, eens Ja, nog het even. is Wat, lekker. ja, vies ervan? Ja, super. Smaakt het goed. Powerfood, hè? Groeit er maar zin. Kost niks. Maar ze zeggen ze dus, dat in ieder geval, we smieten te volle voort. Ja. Binnen nou mensen die het mooi dien hebben, maar onze bientuin en nou, thuis zelf ook zo'n tuintje, die het al die green enkel treffen. Want dat is natuurlijk een gigantische laap groen. Het goed is al. Elke tuin had nog spul staan. Ja, de meesten die hadden opbrommen, denk ik. Maar dat hoeft net. Nog met dit mooie waar groeit het nog gewoon terug. Ik kan het nog best eten. Ja. En vooral zo'n stoofpadje waar we nog krijgen zeggen, nou, daar kan je alles erop gooien. Ja. En verneemt ook echt nou van de mensen om die heen die het wel eens bij die komen, dat ze het echt hetzelfde door als we dorst. En Ja, wat want- wij door in die tuin? De meeste short wel aan. Maar je moet weer een weten, hè? Je moet weer een wekker willen maken. Ja, oké. Nou, het is in ieder geval helder. Wat verwacht je nog dit hier? Want ik dacht eerlijk gezegd dat die hele bientuin al op zijn gat lag, dat er niks minuut kwam. Ja, maar- dan zie je de boerenkool staat er nou, hè? De dikke kool en de rede kool. En ja, er staat nog wat. En zolang het zo mooi waar bloedt, dan met de groene bladjes er ik nog wel. Ja, en een mooi excuus van Miranda om eens even bij in die tuin Ja, op te dat. sturen. Oké, nou, bedankt. Weet even lekker verder. Dan zeggen wij eventjes nog heel wat door. Want dadelijk hebben we het Noordelijk Filmfestival. Dat waans die verstaat gaat. Nou eerst naar de leefde. Want wie best wel eventjes spannend. De aanvoeg die een oproep om oude leefdesbrieven in te sturen. Om er een boek van te maken. Nou, dit is dat boek. Oude leefde. En de reacties die kwamen er. En het resultaat, ja, wat je leest in het boek, is prachtig. En ja, wij zochten een paar van die mensen op die brieven schreeuwen. Waarom naar de tijd van pen en papier? Dat je om een korte zin kilometers fietsen matte en ik nog risico in om klappen te krijgen omdat je van een oord dwarp komt. Waarom naar de tijd dat de faam aan de ene kant van de stritten kuilje en die ontvangt nu de oren? Waarom naar de tijd dat je nog liefdesbrieven schreeuwen? Henny Hiemstra vindt de liefdesbrieven van haar hart en mem. Uit respect voor haar privacy had ze de brieven neerlezen ont de oproep van de aanvoek. Ze stuurt de brieven op omdat ze een eerbetoon binnen om de liefde van haar hart en mem. Jon en Tine Hiemstra. Ze moet ze elkaar in de jaren 30 op deze plaats bij Dronriep. Tine stuurt terug haar mem om tante Anne te helpen en Jan stuurt om zijn boervrouw te helpen. Maar toen was mem nog maar 16, juist had ik. En ja, toen... Dus mijn vrienden hadden net een taal om echt vaste verkering te hebben. Toen hij ze elkaar, ja, ik wil loslitten en heel kort net zongen. Maar in de tijd van, ja, in 39 weer dat, moesten ze elkaar daar weer bij die oom en tante, dat ze daar beide aan het werk waren. En toen hebben ze echt verkering gekregen, zeg maar. Ja, ze waren in die tijd dat die brieven schreeuwen binnen echt dol verliefd, zeg maar. En eigenlijk, daar heb ik nog met mijn broers en zussen door horen, is het altijd zo bleun. Dat hebben wij altijd wel vernomen en altijd wel schenken. Maar als het om die brieven zus ik, ja, ze binnen echt gek met elkaar en ze bepraten ik heel veel. Eigenlijk alles wat ze mooi maken, waar ik werd uitgebreid bepraten. Vooral is Hoyt, want dat weer een man van net volle woorden. Maar moois mem praatte hij een heleboel. Alles wat hij dan mooi maakte, dat waren altijd aan haar voorlijn en de hint het dan over. En wat dat toen gaat, hebben we ja, een hele veilige jeugd gewoon. Want dat vonden wij al hier, dat weer natuurlijk heel fijn. Je wist net beter dan vanzelf, maar nu achteruit denk ik, ja, wat mooi eigenlijk. Altijd heb je van die heerlijke gedachten. We moeten wel dankbaar zijn, Tine, voor zoveel zegeningen. Wie had dat gedacht, zei je tante gisteren, toen wij hem voor het eerst kwamen helpen bij het grasmaaien. Dat we nu nog eens familie zouden worden. Ons huwelijk is toch wel romantisch als je alles zo nagaat. Heerlijk, om dat later aan de kinderen te vertellen. Denk jij ook zoveel aan later? Leuk om te lezen, want ja, ze hebben het verteld, maar ik heel goed zien laten. Dat eigenlijk heel romantisch was en heel goed.
Ja, prachtig. Ja, dat wie doe ze. Nou, in 2014 verlotsen wij onder onze Facebook-likers dit boek nog een keer. Oude Leefde. Je kunt die dus winnen als je even naar onze site gaat. En de winnaar van onze actie van Verliezen Wieken, de Facebook-actie, dat is Eva Reitsma. En zij wint een die-arrangement. Nou, het Ameloon, de kunst van de der. Dat is hartstikke wat aardig trouwens, over die brieven. Wat hij? Aad. Ja? De heel Hester die Als leeft... toen wel eens levensbrieven schrijven. Ja, ik denk het wel, want Ja. ik ben wel een romantische Ik denk jongen. het wel, Maar dat is daar steeds- heeft er nog wat aan Ja, oorhouden. ik ga er heel wat moois aan overhouden. Ja. Wat dan? Ik ga mijn ongelukkig schrijven en die past in dit jaar, die beteert in de voet rijden, want die is eerst kouder. Nee, maar echt wie is Kruis toch lief? Ja. En onwaar? Ja, om mijn vrouw. Ja, toen nog net, maar nou wel. Het is om mijn vrouw. Ja, En dat wie de vonk die... ja dat had de vonk weg, ja. En wat zou het? Wat zou de stukken weer? De flint je nooit meer een meer in mijn Nee, neig. maar shit, En dat zijn nou soort dingen mooie dat termen. kan ik je nog net vertellen Oh. wat ik al geschreven heb vanzelf. Hè. Oké, dat vind ik wel jammer. Nee, Nou ja. ja. Hey, dan geven we even verder maar wat door. Want ja, de vrouw hier rond tafel die zit aan zijn... Nou, ik denk 4 of 5 dagen het meeste tijd in de Tjuster. Ja, en dat had je het Noordelijk Filmfestival. Dat je daar een belangrijke rol in speelt. Want zij is de programmeur Fredo Buwalda. Ja. Ja, dat is wel zij. Dus is het eigenlijk een heel skoffend. Komt er net buiten, denk ik. Nou, op uw eigen festival zocht ik net zo heel volle films meer, omdat ik ze eigenlijk al een keer als Maar jongen dat heb. heeft al dienen. Dat heeft al dagen in die Tjuster zitten. Ja, dat doe ik vooral op andere filmfestivals in buitenland of binnenland. Waar ik op zoek in naar de films die wij nou draaien op uw festival. Het is goed slagen, daar heeft het boekje bij. Ja, Hier staan ze al hierin. Heel mooi Nou, we boekje. kiezen al hier net, want hoeveel films binnen het? Het zijn meer dan 150 films in totaal. Al hier jongen? Net alle, maar wel bijna alle. We hebben nog een pillietse onderdeel waar iemand anders die film selecteert. Maar verder heb ik het meeste wel jongen. En Ja. het is wel heel mooi. Je bent 28 jaar, je begon als stagiaire. Ja. En nu ben je programmeur. En wat houdt dat dan in? Nou ja, dat ik verantwoordelijk ben voor dat hele programma eigenlijk. En ja, dat ik erop uit mooi om films te zieken. En ja, die selectie mooi wel. Ja. En het Ino komt En maar wat betekent puzzelje. dat voor jou? Dat is toch dit, dat boekje en al die mensen die het aanstaan naar je tak komen, die films, Jurgen. Ja. Ja. Wat betekent dat voor jou? Ja, ik vind het wel een beetje spannend. Maar ja, ik vind het ook wel heel mooi dat, dat ze mij vertrouwd hebben om dit mij te laten doen. En deze kans doen van dit film in Friesland. En ja, het is gewoon heel leuk natuurlijk. Ik ben heel benieuwd wat de mensen ervan gaan vinden. Dus wat de mensen op het festival roeren, dan mogen ze me echt wel onspreken en laten weten wat ze ervan vinden. Ja, wat jou is helemaal bleert. De eerste film die stuurt is, dat is een knaller. Hè? Dat is gewoon echt een publieksloeker die moet goed wezen. Die moet De elke iemand vinden. Eveningsfilm. Ja, Eveningsfilm. Ja, ik wil heel graag een film selecteren die voortkomt uit de Noordse Focus. We hebben dit hier heel erg... Noordse Focus? De Noordse Focus, ja. Dat is het noorden dichtbij en het noorden Vierouw. En het noorden Vierouw is in dit festival dan Grut Scandinavië, van IJsland tot de Baltische Staten. En dichtbij is Cinema van de Lage Landen, Nederland en België. En ik heel volle aandacht voor regionaal talent. Maar ja, de openingsfilm is de IJslandse film Of Horses and Men van Benedict Ellingsen. En dat is een bijzonder eigenzinnige film. Zullen we eens zien? Want we hebben er een fragment van. En dan witte mensen voor het genoeg weten naar show. Hey Jen. Ja, dat is nog eens een koperinstrument, hè? Hey. Jammer. Ja, wat is dit voor film? Ik heb even die trailer zien, maar... Ja, het is wel een bijzondere film. Hij is... Oh, zeker. Het heeft wat droege, soms wat zwarte humor. En het speelt zich gauw op het hele wijdse IJslandse landschap natuurlijk. En dat past ik wel mooi bij Friesland op een bepaalde manier. Ja, want je draait het echt om de psychologie van de mensen die elkaar de hele tijd in de gaten houden. Wil ze eigenlijk een heel aan u te colleren? Het gaat eigenlijk heel erg hoe de band tussen Meesing en Hindes.
Dat is echt de lijn die door alle verhaallijnen in die film zit. En ja, een onderdeel van die cultuur daar is inderdaad, ik wil dat mensen elkaar continu besjoggen. En dat is net per se iets negatiefs, maar dat is gewoon wat voortkomt. Maar zit dat ook bij u in Friesland? Weet ik net zo goed. Nou, wij weten toch echt wel vaak wat er gebeurt, of net? Ja, ik denk ben je in het dorp? Ik denk dat het ook wel wat in de menselijke aard zit, überhaupt om nieuwsgierig naar elkaar te wezen. En als je wat verder uit elkaar ween, zoals wat Erik de situatie is, dan doe je dat ik echt maar verder kijkers en dan wordt dat nog iets duidelijker. Nou, een bijzondere film, een bijzondere film, die heeft al Trein Gouden Kalveren woon. Dat is Motherfuckers, de slotfilm. Zullen we daar even zien? Ja, is goed. Ik vind het serieus zo fucking vet in jou. Dat jij gewoon echt doet waar je zelf zin in hebt. Zonder je ene pak aan te trekken van conventies en verwachtingen. Het leven is inderdaad fantastisch. Precies zoals ik me vroeger had voorgesteld. Hoi. Ik hou van je. Als jij zo doorgaat, word jij net zo'n slapgekookt ei als papa. Zacht gekookt. Nou, dit is dus een... Nou, je weet je van, je gaat heel soort mee chillen in het daar. Ja, ik hoop het wel. Ja, nou ja, ik vond het wel leuk om het festival op een beetje luchtige manier uit te sluiten. Maar een hele sterke Nederlandse film die Trein Gouden Kalveren in wacht en Dat is wel een beetje makkelijk, toch? Een beetje makkelijk? Ja, je weet je toch zeker van dat mensen dit mooi vinden? Ja, maar dat mag toch ik wel. Wij ben ik een publieksfestival, dus ik vind het wel belangrijk dat mensen maar een leuke gevoel naar huis gaan, een lekker gevoel. En we hebben de première van deze film Tinsus Festival, dus mensen kennen als eerste in Friesland bij Uschen en daarna draait hij landelijk in filmtheaters. Maar ja, ik vond het een mooie gelegenheid om hem als slotfilm in te zetten. En als mensen dit te makkelijk vinden, dan hebben we in de Orenzeel nog een paar andere films die wat meer voor de cinefiel maar de smaak binnen. van die die zit dus in het volgende fragment. Ik heb een zin, dat zeg ik al even. Die draait trouwens ik als slotfilm in de Orenzeel. Oké, dus dat kiezen voor die. Nou, voor mij net, want ik heb zo'n jongen. Nou, zullen we even zien dat gaat door die hoen, hè? Ja, klopt. Oké. Smitje naast. Hagen! Maar wat niet. Ja, het ziet er vrij agressief uit, deze film, maar waarom vies je zo bijzonder? Ja, ik weer echt zwier onder de indruk toen ik deze film zag, Auron Simmer in Carlo Vivari. Het is een Hongaarse film, die draait in het programma-onderdeel Europa Panorama. En dat is een liedse selectie. We hebben een paar Hongaarse films, een beetje een liedse focus eigenlijk. En ja, het is een film van Cornel Bondrusco, een hele goede regisseur. En ja, het is een heel pittig verhaal, heel ontroerend. Die film het Saffolle, die een heel sterk verhaal en het is ontzettend knap maken, maar al die hoen. Ja, want die hoen die nemen op een gegeven moment wraak, toch? Ja, op de klopt. mensen. Het is een soort, het is bijna net meer realistisch, maar wel heel realistisch makken. En die hoen die komen in opstand in de mees, als het ware. Eigenlijk is het heel mooi zien als al die minderheidsgroepen en want een bepaalde bastaardhoen die maar de fort en de echte rashoen die blauwen dan wel. Ja. En waarom is dit die film? Wat zit er echt typisch van Dijl? Nou, het is meer hoe die Mirake het, zeg maar. Die film neem ik echt nog wel een paar iemand in moois. En dat binnen maar een paar die dat voor elkaar krijgen. Ja. Ja, ze is net alleen nog een goede programmeur, ik kan het echt vertellen, hè? Goed, ja. Ja, is er heen willen? Ja, zeker. Ja, heel interessant. En daar, Aad? Is het op zich wel, maar tier, jong. Ja, jongen, dat altijd maar niet tier. Kom even lekker genieten, achterover hingen. Ik zal mijn best doen. Okay. Ik neem een boekje mee. Hartstikke best. Hey, jongens, tegen dank voor alles. Dan maar die beker aan met mijn huis en dan wie dit biedt. Bedankt. Ja, morgen zit hier de Texelse ondernemer Mark van Rijsselberg. Hij zal hier in Friesland groenten verbouwen op zoetige groen. Daar dus morgen meer over. En van nou een hele mooie joen verder.